Teruggekomen van de stad heb ik weer een bad genomen. 'S'avonds, die avond, ben ik vroeg naar bed gegaan. Want ik was moe. En je bent jezelf niet, want er gaan verschillende beelden door je heen. Dus ik lag heel vroeg in bed. Mevrouw lag nog beneden met de kinderen. En kerst, tegen kerst, ik kan me nog herinneren, was pikdonker. En op de kamer, ik lag op bed, naar buiten te kijken, dus de gordijn was al dicht. En ik zag het leek alsof het heel helder was van buiten, heel helder was. Alsof het overdag was. Dus ik schrok, ik sprong op. Ik liep naar het raam toe, ik trok de gordijn open. En ik zag een hele grote bol, een hele grote ster hing aan de hemel. Heel laag. Bijna lager dan een klein vliegtuigje vliegt. Ik denk van, dat wordt te gek. Ik rende naar beneden, om me te kunnen overtuigen van wat ik zie is het waar. Ik struikelde bijna naar beneden, de trap af. Ik liep naar het gordijn toe, ik trok het open, ik zei tegen mevrouw, moet je kijken of je wat ziet. Ik zei van, nou, hoe komt het zo licht? En toen ging ik bij het raam staan kijken. Al mijn kinderen. Heel helder ster. Heel groot. Heel groot ding. Heel wit. En als ik bij het raam kwam om te kijken, dan veranderde die van kleur. Paars, rood, groen, brons, goud. En ik pakte mijn hoofd van, mijn God, wat gebeurt hier? En als ik van de raam afliep, dan wordt het gewoon helder licht. En als ik weer kwam kijken, dan veranderde hij weer. Alsof hij een code aan het geven was. Van wees gegroet. Wees gegroet, uitverkorene, wees gegroet. En mijn kinderen die stonden van, papa, een ster, een ster, een ster. En ik van rustig aan en dingen gaan doen. Want ja. Ze voelden niet wat ik voelde natuurlijk. Dus ik was in een paniek. En mijn vrouw die stond te kijken. Het is een ster. En de volgende ochtend stuurde ik mevrouw van, ga bij de buren. Misschien heeft de buren ook wat gezien. Ja, die ging naar de buren toe, die sprak met de buren en niemand die zei iets over een ster, over een heldere nacht. Niemand. Heel raar. Heel mooi. Heel gezegend. Zal ik wel zeggen. Om dat mee te maken. Maar het heeft ook moeilijke momenten. Omdat je soms te veel weet. Als mens.